Ik denk wat het specifiek maakt hoe wij dat doen, wij als Ensamhout, is dat we de klant echt naar binnen halen. Dus we vragen echt aan de klant van kom bij ons, kom bij onze klant, hè, want in dit geval is FBTO weer onze klant. Kom bij ons op bezoek en praat met ons. Er zijn geen taboes, je mag alles zeggen, we willen van elkaar leren. Wees eerlijk, wees open tegen elkaar. En we gaan daar op gelijke voet met elkaar mee aan de slag. Vaak zie je, ik heb een heleboel andere arena's meegemaakt of andere klantpanels. De klanten zitten ergens op het podium, die praten, de rest is stil. En vervolgens is de directeur die stelt nog wat vragen en dan is het klaar. Vandaag zitten we echt met elkaar, de klant in het midden, met elkaar in gesprek. En uiteindelijk is dat de grote meerwaarde van de wijze waarop wij als Ensamhout dat doen. Echt, het viel mij reuze mee. Ja, maar ik zag het best wel tegenop. Ik denk, ja, misschien krijg je wel een hele bak klachten over je heen. En het viel me zo mee dat de mensen toch nog zo tevreden zijn over FBTO. Gewoon, je zit aan die achterkant. Het enige wat je eigenlijk altijd hoort, zijn de dingen die niet goed gaan. Dus vandaar ook dat ik hier zo naartoe gegaan ben. En dan had het eigenlijk alleen maar mee. Ik had er eigenlijk niet zo'n verwachting van in eerste instantie. Toen ik opgebeld werd, dacht ik van, het lijkt me wel interessant om dat mee te gaan maken. Toen ik de mail las van wat precies de bedoeling was, werd ik steeds enthousiaster. Dus ja, ik vond het heel leuk om dit zo mee te maken op deze manier. We hebben gehoord van de klanten van hoe ervaren zij de dienstverlening van FBTO. Door dat te horen van de klant krijg je vaak zo ontzettend veel inzichten over hoe doen wij het eigenlijk als FBTO zijn, waar zitten verbeteringen, wat vinden klanten belangrijk. En ik denk altijd, dit soort bijeenkomsten zegt ontzettend veel meer dan allerlei onderzoeken en cijfers. Want ja, je komt heel veel tegen, dan staat er een 7,8 of een 7,3 of een 6,1. Het zegt niet zo heel veel. Het zijn vaak ook veranderingen op de komma. Ja, en zo'n avond als deze geeft de mensen zo ontzettend veel inspiratie, maar ook ideeën om hun eigen dienstverlening weer te verbeteren. Het proces van de klantarena in de eerste ronde gaan we luisteren naar de klant. Dus dan, in dit geval heb ik het gesprek begeleid, heb ik alleen maar vragen gesteld aan de klant. Mijn eerste vraag is altijd, of eigenlijk altijd op zo'n avond, om hem maar direct erin te gooien. Heel kort, wie ben je? En welk cijfer geef je voor de dienstverlening aan de mensen in de buitenwereld? Alles wat er maar te verzekeren valt, heb ik bij de BTO. En dat bevalt goed, dus ik hoef niet zo lang over het cijfer na te denken. 9. Ik heb het door een 9. Okay. Eén geval loopt al sinds december 2007, dus die is nog steeds niet afgehandeld. Als ik moet kiezen, dan zou ik een 6 geven. Misschien zou het baanbrekend kunnen zijn om dat via de computer of via het internet duidelijk op een rijtje te zetten, dat je geen dubbele dingen gaat verzekeren. In mijn geval heb ik meegemaakt dat ik 3 keer een ongevallenverzekering had. Ik had er meer mijn reisverzekering, ik had er meer mijn autoverzekering. Dat bedoel ik. En ik had een algeheel ongevallenverzekering. In de tweede ronde komt echt de interactie op gang. Dus dan de mensen zeg maar, die hier werken, die bij FBTO werken, die stellen dan een vraag aan de klant. Vaak zie je dan dat ze met elkaar eerst in overleg gaan en dat ze dan vervolgens vragen stellen van hoe kan ik mijn eigen dienstverlening nog verder verbeteren. Of een klant heeft een idee van goh, misschien is het goed om de klant te bellen in plaats van te mailen. Nou, intern komt hij daar niet doorheen en dan stelt hij dan de vraag aan de klant van vinden jullie dat prettig? Dus dat soort mechanismen zie je heel veel komen. Ik heb wel een vraag. Waar ik heel nieuwsgierig aan ben is, als u op een feestje bent, heeft u het dan wel eens over FBTO? En zo ja, waar heeft u het dan over? Gaan we 9, dus op het moment dat op verjaardagsfeestjes of feestjes over FBTO wordt gesproken, dan zal er een positieve zin zijn. En zeker op de klantafhandeling, schadeafhandeling, contact met FBTO. Dus dan is het inderdaad positief. Ik raad mensen wel aan om bij FBTO te verzekeren, ja. De klantenservice, die vind ik echt heel goed. Blijft er nog steeds bij heel veel bedrijven daar een voorbeeld aan zo noemen. Toen heb ik inderdaad een mail gestuurd van goh, dat ben ik niet gewend. Dit is de eerste keer dat ik dit meemaak nu. In de derde ronde gaan we eigenlijk echt aan de werk met elkaar. Dus dan maken we kleinere groepen. Ieder groepje krijgt een klant als het ware. En dan gaan we het gesprek van de eerste twee rondes vatten we samen in 3 belangrijkste conclusies. En we gaan ook concrete verbeteracties met elkaar bepalen. En wat ik daar ontzettend belangrijk bij vind, is dat het ook verbeteracties zijn die de mensen zelf kunnen oppakken. Als je dat er niet bij zegt, dan komen er vaak verbeteracties van de directie moet dit, het systeem moet zus, marketing moet dus beter hun best gaan doen.
Allemaal dat soort termen waar de mensen zelf helemaal niks aan kunnen doen. Er zitten sowieso punten bij die ik zelf direct wel al kan gebruiken, verbeteren, aanpassen. Ja, zeker. Wat ze eraan hebben is denk ik meer leeg. Ze gaan, het allerbelangrijkste is dat deze mensen hebben de klant gezien. Ze hebben hem gehoord, misschien zelfs geroken. Ze hebben hem aangezeten. Dus er komt veel meer klantbeleving in deze tent. Want uiteindelijk doe je het voor de klant. En de klant heeft vandaag een gezicht gekregen. Heeft u nou het idee, als u hier zo de mensen heeft zien zitten, dat die er ook daadwerkelijk wat mee gaan doen? Ja, daar heb ik wel vertrouwen in. Ja, want ik ben al zo lang verzekerd bij FBTO. En iedere keer loopt dat prima, alle wijzigingen en aanvullingen. Dus ik heb geen reden om te denken dat het nu niet goed komt. Jullie heel veel succes met de implementatie. Maar ik vond het een hele leuke avond. Daar mag ik jullie niet mee bemoeien, dus ik vond het heel leuk om het wel te doen. Het is ook heel leerzaam. Wij zeggen dat het van als je dit blijft leuk volgt, maar dan kan je het vaak genoeg doen. Ik denk dat het een hele goede vorm is. Er was een goede gespreksleider. Er werden duidelijk afspraken gemaakt wat het betreft het tijdschema. Dat is altijd heel belangrijk. Dat het kort en zakelijk gehouden werd. En toch het gevoel hebben van dat er een soort persoonlijk contact is, ook op deze manier. Ik vond het een hele goede vorm van met elkaar overleggen en discussiëren.